Sporthal het Kjelladikje wie is nu een uitverkocht van de wedstrijd Ares Greens. De Greens binnen koprenner in de Eredivisie, maar 14 punten voorsprong op de Ljouwerters. Maar Ares draait goed de laatste weken en coach Piet Miller hier het publiek nu een stunt beloofd. En zou dat na 23 keer op rij verliezen van de Greens de ommekeer no komen zoeken. En Ares begon goed aan de wedstrijd en neemt een voorsprong van 5 punten, 102. Dan hier de 3 punten van Robbie Bosteen, die de Greens weer ombrengt naar 105. Maar de Ljouwerters binnen net onder de indruk. Manny Adecco vrij onder de basket, nog een 5. En de ploeg blauw eindelijk werd. Greens in de onval. Nummer 15, Matt Boucher, een oude bekende in Ljouwert. En dan de score van John Turek. En hij staat op de cirkel, dus is het een 2-punter. Nog eens aan. Ares dan weer. Calvin Chitwood. Gaat de cirkel binnen. Stapt weer om de rond te krijgen van zijn Scott. En hij brengt de staan op Alves aan. Een sterk begin voor Ares dus, maar net alles gong voor zelfs goed. Hier is de rebound voor Todd Brown van Ares. En de kans op een fast break, maar dat slaagt het net. En dan verspeelt Brown zelfs de bal. En dan is de break voor de Granges. En kan Jason Duriso de staan op 18-15 brengen. Nog altijd in het voordeel van Ares. Na 2 strafworpen is het dan 9-15. Bas Roosendaal verspeelt hier de bal dan klungelig. En dan is het Steve Ross. En die brengt de eindstand van het eerste kwart op het boord. Njontje Santje. In het tweede kwart gaat het nog heel goed met Ares. De rebound is voor Mark Sanchez. En dan kan Ares de onval oernemen. Andrew Dawson, hij ziet het dan om de opening. En dat wie in de eerste helft van de wedstrijd Manny Adecco. Die het heel sterk spelen onder de basket. En Ares komt op 28-23. 5 puntjes verschil. Drees beziekt het dan om te klampen. John Turek op nummer 12 en dan op 15 Matt Boucher. Maar die zien 3 punten misleid. En dan is de rebound voor Ares. Dan is het hetzelfde recept. Ziek je naar de sterke man onder de basket. Manny Adecco. En mooi een lay-up afteroer brengt hij Ares op 30-23. Drees komt dan trouwens strafworp nog op 30-24. Maar de Ljouwerters binnen net onder de indruk. En opnieuw wordt Manny Adecco zacht onder de basket. En die is sterk. En hij zorgt dan voor de 32-24. Adecco goed voor 14 punten in de eerste helft. En het einde van de tweede kwart is spectaculair. Robbie Bosteen mist van Grace. En Jason Ellis redt het net op. En dan is de steal van Calvin Chitwood. En dan wordt hij hier onregelmentair van scoren aangehouden. We hebben daar het dan in het publiek tussen de Granger supporters. En daar moet je net wezen. 2 strafworpen. En die gaan er vlekkeloos in. En dan is de rest aan 39-31. En valt het op dat Ares dit keer goed staat te verdedigen in. Het had wel eens oors geweest. We hebben eerder hebben we natuurlijk een wat mindere periode gehad en toen verdedigden we gewoon ronduit slecht. En toen hebben we met z'n allen tegen elkaar gezegd van luister, dat kan niet. Dat kan gewoon echt niet. Ik bedoel, op die manier win je geen wedstrijden, hebben we geen leuk seizoen. Ja, en we hebben gewoon de kracht en het team om echt een goede verdedigende ploeg te zijn. Ik bedoel, we zijn snel, atletisch, we hebben wat lengte. Op die manier kun je veel teams afstoppen. Nou, de rest is het in en al Ares wat de klok slaagt. Calvin Chitwood, hij gaat voor de 3 punten en die valt erin. Ares op 51-36. Ares liet de Granges alle hoeken van het veldje, alles slag het. Williams op Adecco. En dan van de 3 punten is het op de boetekant Sonny Waaldijk. En echt die gaat erin, 54-36. Ares neemt uit nooit 20 punten voorsprong, 57-37. En hier weer een schitterende 3 punten van Calvin Chitwood. En dat betekent 60-40. Maar Grace komt dan sterk weer om. Matt Boucher. Hij weer moeilijk harde stapje. 68-54. Nog 13 punten verschil. Dan is het hier Todd Brown voor Ares. Mooi de verkeerde paas. En het is Matt Boucher. Hij op een ei. En hij brengt de eindstand van het tweede kwart op 68-57. Piet Miller beziekt het dan zijn meest gescherpt te houden. Maar Ares komt dan zwier onder druk. En de Graces laten zien waarom ze Bob ondersteunen. Hier is het Henry Beckering, die zat erin en mooi. 76, 71. En Grace gaat terug, mooi sterk, onvalwerk. En de defense van Ares krijgt het te dreig. Hier is het de score van de nummer 10, Matthew Otten. 78-73, nog maar 5 puntjes. Todd Brown voor Ares wordt je fel op de hoed zitten, maar nog hield niet reglementair. En dan verspeelt hij de bal en dan neemt Grace het door. En is het maar nummer 8, Jason Duriso, die het schitterend aanmaakt. 78-74, nog maar 3 puntjes. Ares rent er nu tot 80-74 en dan liep het er buiten binnen. Maar het is nog een minuutje op de klok. En Matt Boucher, hij ziet het Henry Beckering van de 3 punten. 80-78.
Publiek op de banken. En Greens kan alleen maar balbezit krijgen, toch fouten te mooi zien. En dan mooi Ares de strafworpen nemen. De spanning wordt er heen van John Willems. Mist de eerste, maar de tweede keer trekken. En dan is het 83-78. En dan kan het net meer mis. Greens was de 3 punter. Maar die gaat dan mis. En dan is het einde wedstrijd. Spelers en publiek binnen uitzinnig. Sagiet Ares nooit 23 keer verliest in Greens. Nog de kriesdagen in. Geweldig. Dit is het beste begin van een kerstbreak die je kan wensen, zeg maar. Heerlijk. Ik bedoel, van tevoren heb je het natuurlijk over winnen. Je wil zo'n wedstrijd wil je gewoon hard ingaan. En we hebben vandaag echt fantastisch gespeeld.